Helemaal leuk dat jullie kijken naar de eerste aflevering van Divergent TV. Ik ben Chris, ik ben de founder van Divergent. Divergent is eigenlijk een dansschool waar mensen komen voor ontwikkeling, om vriendschappen te ontdekken. En dat is ook de reden waarom wij Divergent TV hebben opgezet. We zullen elke week verschillende leerlingen uitnodigen, lekker random. En vanaf daar zullen we challenges doen, vragen stellen en het zal elke week anders zijn. En ja, dat eigenlijk. Dus ik zit hier met Sunny. Hoi, ik ben Sunny en ik loop als stage bij Divergent dit jaar. En ik ben een beetje de rechterhand geworden het afgelopen jaar. En samen hebben we het natuurlijk opgezet bij Divergent TV. En welkom. Yes, nou, dan gaan we jullie nu welkom heten aan onze gasten. Vandaag hebben we Serena en Hope. En come in, honey. Yes. Dag, meid. En we hebben mijn hond natuurlijk, Moentje, die er graag bij wil. Hallo, schat. Hallo, kom je er lekker bij? Kom je lekker zitten? Ja, kom je lekker zitten, Moentje. Oh, dit gaat helemaal de mist in. Willen jullie jezelf even voorstellen? Wie zijn jullie? Wat denk ik eerst? Okay. Ik ben Hope, ik ben 21 jaar. Ik ben de danser. Gezellig, ja. Ik ben anderhalf jaar geleden ben ik hier bij Divergent Movements terechtgekomen. En nu train ik gewoon 7 dagen in de week als lekker meid. Professional. Yes, period. Oké, nice. Moentje. Ik ben Serena, ik ben 20, kom uit Spijkenisse en ik ben er nu halfjaartje pas. En ik doe ook training program, zo heb ik auditie gedaan en ben ik eigenlijk hier terecht gekomen. En ik vind het super leuk hier, alle mensen, gezellig. Dus dat nice, nou leuk. We gaan gelijk beginnen met het eerste wat we gaan doen. Dus voor jullie dames, wat we gaan doen is we gaan eerst beginnen met een vragenronde. We hebben hier een bakkie. Jullie mogen zelf kiezen. Ik kan ze voor jullie pakken, ik kan ze voorlezen. Je mag hem zelf pakken, de eer is aan jezelf. En er zijn vragen die we gaan beantwoorden. Eigenlijk jullie gaan beantwoorden. En over gaan praten. Oké, deze riep Anna. Ja, die riep Anna, ja. Oké. Als je een dier kan zijn, welk dier was je dan? Nou, niet jouw munch. Ik vind je wel voor een muisje lijken. Een muis? Een muis? Ja. Nee, een muis is echt wel gaar. Niet in de dierentuin sowieso. Ja, ik sta er. Wel in het wild. Ja, maar niet alle dieren die leven ook in het wild. Ja, okay, ja. Ja, toch wel een cheetah of zo. Cheetah. Een beetje top van de voedselketen, toch? Oké. Nice. En jij? Ik denk... Ik zou een paard zijn, ik weet het. Of een beer. Ja. Ja, Hope is echt een beer. Hope is echt een beer. Ben je een paardenmeisje? Ja. Ik zou vroeger ook op een Maleisje. Oh, ik ga stuk. Oh, echt niet gedacht. Ja, dus ik denk of een paard of een beer. Oké, lachen. Nice, Sunny, jij? Dier. ik zou denk ik zijn... Ik noem maar aapje. Een aapje. Ja, ik dacht het eerst ook wel. Lekker hoor. Okay. Ja. Ja, ik ga dan toch denk ik voor een eendagsvlieg. Ja, nee. Ja, doe ik. Nee, daar heb ik mijn redenen voor. Want ik denk van, ja, weet je, heel dat leven er staan is dat zo vermoeiend, toch? Dus geef maar gewoon een goede dag, genieten en klaar. Ja, toch? Yeah. Oké, I get it. We love. Ja. Oké, nice. Nou, jij mag de tweede vraag pakken. Oké. Spannend. Oké. Wie is jouw celebrity crush? Hoeveel? Hoeveel? Oh, je hebt er genoeg. Ja. It's gonna be Justin Bieber. Ik denk Chris Evans of... Van wie is dat ook weer? Van Captain America, van Marvel. Oh, ja, oké. Ja. Ze is wel heel knap. En mijn woman crush is Zendaya. Zij is gewoon prachtig. Ja, oké. Prachtig. We love. Teles. Prachtig. Is hij? Ik heb sowieso wel Keith Power. Oh! Ja, Keith Power is ook. Mijn husband. Ja. En qua woman crush... Ik vind zijn vriendin ook echt het. Ryan Destiny. Oh, Ryan Destiny. Ja. Prachtig. Ja, ik weet het. Heel erg. Ga je zeggen? Ik kijk en ik denk, ja, maar ik volg zo weinig celebrity dingen. Nee. Nee. Hun waren echt, zeg maar... Het. Heb je Star gekeken? Hè? Heb je Star gekeken? Star? Star? De serie? Nee. Van Fox. Ja, never mind. Nee. We waren wel echt die black couple. Ja, En ze zijn nu uit elkaar. Okay. Maar ze zijn wel nog vrienden. Ja. So, dat wel. Maybe they'll take Ja. Looks like they're friends of you. Ja.
Oké, okay, nou ja, jongens. Ding ding. We zijn aangekomen bij de eerste challenge. Jullie hebben natuurlijk geen flauw idee wat jullie gaan doen. Nee. We gaan starten met de Hot Minute. Wil jij het uitleggen, Son? Ja, de Hot Minute. Nou, je hebt dus daar 4 bakjes staan. Je mag 1 van die bakjes uitkiezen. En het kan zijn pittig, mild, extra pittig. You never know, hè? We're gonna find out today. En het moment dat jullie zo meteen het bakje hebben gekozen, jullie gaan, wat erin zit, dat ga ik niet vertellen. Jullie gaan zo meteen een hap daarvan nemen. En wanneer je die hap hebt genomen, krijgen jullie dus 1 minuut met vragen die je zo snel mogelijk moet beantwoorden. En de persoon die de vragen goed heeft, die krijgt een punt. Oké. Okay. Yes. 3, 2, 1. Oké, tam tam tam. Oké. Hoop. Oké, okay, you got flaming hot. Cheetos, ja. Ja, Sereen. Spicy noodles. Oké. Okay. Woe, woe, woe. 3, 2, 1. Oké, wat is de hoofdstad van Nederland? Amsterdam. Ja, oké, okay, 1 punt voor hoop. Blijf eten. Noem 4 dansopleidingen. Dus Abeda, Fontys, AHK, Kodars. Ik heb 4. 2 punten voor. Oké, 2 punten voor. Sereen, where you at? Noem 6 dansstijlen. Jazz, Afro, jazz pop, contemporary, jazz en ballet. Ja, Sereen, 2. Chaos. Oké, okay, gaan we naar de volgende. Wat is de meest voorkomende vogel in de wereld? Nee. Nee. Ja, ik weet niet. Een uil. Kip. Ja, kip. Ja, is ook een gevogelte. Oh ja. Hoeveel snaren heeft een gitaar? 8. Yes. Hoe weet 2? We gaan nu naar de laatste. Hoeveel zwarte toetsen heeft een standaard piano? 36. Ja. En kut. Wat zei Hoop? Ze zat het niet goed. 16, maar Hoop was wel dichterbij. Ja, dus wie heeft gewonnen, Sunny? Hoop. Hoop. Congrats. 3-2 voor Hoop. Lekker. Nee, hij was cool bij jou? Oké, okay, nice. Oké, okay, nou, we gaan door naar de volgende vraag. Zal ik ze pakken nu? Ja, ja, is goed. Waar ben je het meest trots op? Ja. Nou, eigenlijk gewoon mezelf. Maar, op jezelf? Ja, zeg maar vanaf vroeger, als ik kijk naar de persoon die ik nu ben. Oh, dat was mijn antwoord ook gisteren. Ja. Bij de testronde. Ja, ja. Zeg maar qua groei en zo, ik weet dat ik over een paar jaar nu over dit denk van, kill, wat fuck was je aan het doen? Ja. Maar still, I appreciate like the growth, ook gewoon mentally en hoe ik sociaal ben, gewoon als een butterfly. Dus, ja, nice. Ook qua school en zo. Lekker, nice. Mooi. En jij? Ik denk dat ik ook hetzelfde heb, maar ook op mijn schoenenrek. Hey. Oh yes, oh, ja. Sneakerfreak. Oké, okay, hoeveel paars heb je al? Ik weet echt niet. Ik denk 30, denk ik. 30 pata's, ja. Oké, okay, lekker. Ja. En een specifiek merk dat je het leukst vindt? Sowieso van Nike. Nike die, dan heeft Nike weer verschillende etappes. Ja, toch, ja. Jordan, ja. Dunks, dus gewoon Nike. Ja. Oké, okay. Gaan naar de volgende. Komt-ie. Oké, of nooit meer poepen en voor altijd buikpijn, of geen buikpijn, maar je moet om de 10 minuten poepen. Maar ophouden is geen optie. Dus je moet gewoon om de 10 minuten, anders kak je in je broek. Maar ik zeg, poep je zeg maar in 10 seconden of je poept echt lang dan? Ja, ligt aan jezelf, denk ik. Ik zeg optie 1. Je zegt voor altijd buikpijn? Ja, weet je wat, het is gewoon hetzelfde als, het kan gewoon hetzelfde zijn. Als ongesteld zijn, dan heb je ook buikkrampen. En wij vrouwen, wij kunnen dat. Ja. Ja. Maar ze doen ze. Oké. Optie 1. Ja, ik twijfel nog wel hoor. Maar ja, elke 10 minuten is echt veel. Ja, ik zeg ook 1 man. Dat is in een dansles staan. Zeg maar, je kan niks doen. Je dans om de 10 minuten. Ja. Geek, geek, geek. Luister. Maar besef als je moet reizen. Je bent steeds weer bij de persoon. Ja, maar weet je wat het is? Dat je moet poepen betekent niet dat je gaat poepen. Jawel, je kan niet ophouden. Ja, maar nee, dat is een stelling, hè? Je moet. Je mag niet ophouden. Ja, oké, okay, dan de eerste. Ja. Ja. Nee, ik zeg elke dag 10 paracetamols en we gaan het leven door. Ja. We zijn snel dood dan, hoor. Ja. Gewoon een kruid die je kan binden gewoon om je buik op of zo. Maar je darmen gaan wel vol zitten, hè? En misschien knappen je darmen, moeten zoveel
ontlasting. Ja, maar dat is niet de stelling. Nee, dat is allemaal loophole. Ja, ja, ja. Oké, zullen we nog één vraag doen? Ja. Wie wilt hem pakken? Sunny dan. Nog niet geweest. De eer en de Sunny. De eer is aan Sunny. Kijk eens. Waarom ben je begonnen met dansen? Ik weet deze vraag heel goed, hè? Ik kan deze vraag heel goed beantwoorden. Oké. Kijk, zeg maar, in mijn cultuur heb je sowieso al dombolo, zeg maar, mm-hmm. de stijl. En in onze cultuur dans je al. Maar toen, toen was er nog Everybody Dance Now. En Petit, die deed mee, dat is een afro-danser, mm-hmm. afro-choreograaf, hij deed mee. Dus ik zag dat op tv en ik dacht, ik wil ook echt gewoon echt gaan dansen. Mm-hmm. Dus toen ben ik begonnen bij hem ook, ja. Met afro. En toen de jaren later met hiphop en andere stijlen. Dus zo ben ik eigenlijk een beetje begonnen met dansen. Ik zag een tv-show met iemand waar ik naar opkijk. Oké, nice. Ja. Yes, petit for you. You made her dance. Nice. Nou, voor mij is het wel een hele journey. Ik heb eerst echt geturnd sinds dat ik denk ik vijf, zes was, echt tot mijn tienerjaren wel. Toen heb ik atletiek gedaan en dan gewoon echt alles, horden, hoogspringen, sprinten. Mm-hmm. Toen heb ik gevoetbald. Nee, voor alle markten thuis. Meer, ja, toen wist ik even niet meer wat ik wilde. Ja. Moentje stilt even de show. Echt hoor. She talking, you. Money shot. Show. Kom lekker zitten. Kom, kom zitten. Ik ben Adessie. Ja, goed zo. En toen, nadat ik heb gevoetbald, ging ik eigenlijk op zoek naar iets nieuws. Ja. Want ik wilde eigenlijk echt alles doen, maar dat kan niet qua tijd. En toen ging ik gewoon dansen bij een dansschool bij mij in de buurt. Mm-hmm. En ook in een wedstrijdteam en steeds hoger op en eigenlijk ook steeds serieuzer genomen. Ja. Waar ik echt wel echt blij mee ben dat ik dat uiteindelijk heb gedaan. Dus zo eigenlijk. Nice, ja. Jij zo? Ja, bijna hetzelfde verhaal zo. Grappig. Ik zag dus, zeg maar, ik heb ook heel lang gevoetbald, tot mijn 11e ongeveer. En net voordat ik naar de middelbare school ging, was ik gestopt. En toen, dat ik voor een jaartje niks gedaan. Dus toen zag ik Flowzone of dingen op Everybody Dance Now, hetzelfde programma. En jullie deden ook mee met het jaar als Petit, toch, volgens mij? Nee, een of, jaar eerder. Of een jaar eerder, nou. Anyways, dus ja, ik zeg maar, ik zag dus Flowzone. En toen dacht ik, oh my god, ik wil dat ook. Dus toen kende ik mijn nicht, volgens mij, die kende iemand die daar danste. En dus ben ik naar Moves gegaan, heb ik me daar ingeschreven. En toen kwam ik ook in Flowzone terecht. En toen ben ik eigenlijk bij Resume begonnen ook. En ja, yeah, we still living, we still dancing. We still alive, we still dancing. Amazing. En jij? Niet zo hoor. Ik wou eigenlijk, ik wou absoluut niet dansen. Ik wou sowieso niks doen. Ik was echt een nerd. Ik wou alleen maar gamen. En mijn zussen die danste bij een dansschool ook bij mij in Capelle. Peter Dam eten dat toen destijds. Bestaat volgens mij ook niet meer. En mijn zussen zaten een soort van in een wedstrijdteam. Deden mee aan half en zo, weet je wel. Bij ons was de regel, je moet een sport doen. Maakt niet uit wat het is, je moet gewoon een sport doen. Gewoon om te bewegen. So you don't get fat. Op een gegeven moment, ja. Ik natuurlijk met mijn kop, ik vind niks leuk, ik voel zwemmen niet leuk, elke dag janken, nou, A-diploma gehaald, klaar ermee, weet je wel. En op een gegeven moment was ik 7 volgens mij, en toen ging ik een keer mee en toen zei mijn moeder, gaat meedoen? Nou, ik wou niet, maar uiteindelijk wel meegedaan. En ik denk na 2 of 3 weken dacht ik, oké, ik vind het echt amazing. En mijn zussen zaten natuurlijk wel al ouder, zaten in een hogere groep en die waren veel beter. Dus toen ben ik eigenlijk begonnen met dansen, gewoon 1 keer in de week, 1 keer in de 2 à 3 weken. Tot mijn 12e en toen ben ik naar Noes gegaan en zat ik in een demoteam daar. Ook 1 à 2 keer in de week gedanst, maar nooit echt serieus. Pas op mijn 17e dacht ik, ik denk dat ik wel iets met dans wil doen. Kantoorbaan is niks voor mij, ik wil geen normale banen hebben. Dus ik dacht, ik ga lekker stoppen met school en ik ga een dansopleiding doen. Ik had wel mijn VMBO afgerond, toen ben ik naar HAVO gegaan en ging ook heel goed. Maar ik dacht, ja, I don't want this. Want toen ben ik uiteindelijk ben ik naar Albra gegaan en toen is eigenlijk mijn hele journey gestart. En, vanaf daar doorgezet. Ja, lekker mij. En nu heb ik een dansschool en now we're live. Ja, lekker toch? Ja. Challenge alert, we gaan naar ronde 2. The Hot Minute. Jeez. Er zijn er nu nog 2. Ja. Eentje is oké, de andere is heel heftig. Nou, hoop niet jij die even... Nee.
Maar je weet niet welke het is, dus jullie mogen zo meteen een keuze gaan maken. Ik ga je zeggen, by the way, dat zou ik zo meteen even vertellen, de heetste hoeven ze echt niet heel de tijd door te eten. En ik ga je dus nu ook vertellen, ik heb vanochtend heb ik dit dus even geproefd, want ik dacht, laat me doen. En ik heb het nog steeds heet. En je ziet al een beetje rood ben hier, hè? Ik weet niet of jullie het zien. Ja, misschien is het al een beetje weggetrokken, maar ik ben al heel de ochtend aan het zweten omdat ik dit dus genomen heb. Want ik dacht, even kijken of het al heet genoeg is. En ik ben kapot aan het gaan. Waarom denk je, vanochtend kwam mijn hoofd aan. Waarom denk je dat ik heel de tijd water aan het dromen was? Toen nam ik een shake en toen ging ik weer daar. Ik ben naar de wc en ik was naar buiten. En ik kreeg het helemaal heet. Je hebt wel andere smaakpapillen. Ja. Absoluut, ja. Ik kan oké tegen heet, niet extreem. Dus I wish you luck. Kies maar, 3, 2, 1, welke kies je? Wie was eerder? Jij, ja. Hope was eerder. Is het die? Oké, Hope die komt met de wasabi nota. Yes! En Serene komt met Madame Jeannette Surinaamse peper. Ja, zijn jullie ready? Yes. Oké, gaan we in. 3, 2, 1. Vanaf welke leeftijd mag je een tractor besturen? Yes. Wat een welke voetbalclub heeft het grootste voetbalstadion? Feyenoord. Ajax. Yes. 2 punten. Welke kleur begint altijd bij schaken? Wit. Nee. Ze is net wat sneller dan mij. Wat is het adres van Divergent? Ja, ja, dat is goed. Vlamloem 129. Hoeveel locaties heeft Divergent gehad? 1, 3. Oh, ze was weer eerder. Je moeder! Je gaat niet lekker. Oké, wat ontstaat er als je suiker verhit? Nee, niet waar ik naar zoek. Stro. Ja, glazuur. Nee, ja, nee. C. Wat? Karamel was het. Oh. Als je suiker vindt, wordt karamel. Nou, ja, Serene heeft Avi's gevonden. Oké, duidelijk. De winnaar Serene. Good. Hoe is je bek? Ja, het is het gaat nu. Ja, nu gaat het, hè. Ja. Wil je er eentje proeven? Ja, hier. Ja, okay. Nee. Jongens, ik vind wel... Nee. Hoop die heeft gezegd, ik kan goed tegen heet. Dus, nee. Ja, dus ik vind nu wel, be a man. En Sunny. Be a part of the team. Dat was zo'n challenge. Oh, jawel. Oh, nee. Ik ga weg. Dat was zo'n challenge. Ik pak de grote, maar ik ben altijd team. Nee. Die was dat. Nee. Oké, hoop. Nee. 3 kleintjes genomen. Ja. Maar ik voel het. En take it, Sunny. Helemaal, hè? Oh. Nou, het valt best wel mee. Ja, toch? Nou, nee. Jongens. Oh, hij is aan het huilen. Oh ik ga dood. Jij gaat niet lekker. Oh ja. Oh. Jongens, nou, bedankt voor het kijken. Oh, jij gaat niet. Ik ben gewoon heel eenzaam. Jongens. Help me even. En kut. Nou, guys, super bedankt dat jullie hebben gekeken naar de eerste aflevering. Meiden, bedankt voor het komen. Ik hoop dat jullie het naar je zin hebben gehad. Ja, leuk. Nice, gezellig. En wie weet, tot de volgende. Ik ben klaar ermee. Sunny is klaar ermee. Die zie je bij de volgende aflevering weer, want die is nog steeds aan het huilen. Dankjewel. En zie jullie de volgende keer. Dankjewel. Doei, doei. Aan je paraplu.